start vastelovend op basisscholen in Venray. Cowboys, indianen, brandweermannen, prinsessen, piraten en stoere ridders. Ze waren allemaal van de partij bij de start van de vastelovend op de basisscholen in de gemeente Venray. De kinderen en leerkrachten van basisschool De Meulenbeek in Oostrum waren afgelopen vrijdag blij met het zonnetje en de mooie temperatuur. Op het schoolplein werd alles in gereedheid gebracht voor de optocht door het dorp. Ik weet het nog goed, dat gij dat... Ben jij prins Ja, van deze school? ja, En dan vind je het fijn om hier bovenop die kar te mogen zitten? ja. Is het een kar? Nee, Wat is dit dan? een koets. Jullie gaan met 3 skelters. Nee, deze is van ons en die en die. Die en deze en die. Die zijn van ons. Heb je lang moeten werken om die skelters zo voor te bereiden? 3 dagen. Maar heb je snel gedaan. Oh ja, het is gewoon een beetje versieren. In Wansum zijn de kinderen van de Paddenpoel al klaar met het rondje door het dorp en vieren de bonte middag in gemeenschapshuis De Zandhoek. Daar vinden diverse optredens plaats als dansjes en playback acts. 200 dagen in 3 ochtenden. Ik ben benieuwd hoe dat zou gaan. En ik ben best. En wie ben jij? Ik moet een piraat eigenlijk voorstellen. En jij bent een robot? Ja, Ga je vastelovend vieren dadelijk? ja. Terwijl in Wansum bij de Wienbulen de Polonaise nog wel even doorgaat, is in Oostrum de optocht al begonnen. Wie ben jij? Jeugdprins Stef van de Karklingels. Aha, en dit is? Vos Bob van Oostrum. En jij bent? Max van de Karklingels. Heb je al eens ooit eerder zo carnaval gevierd? Nee, eigenlijk niet. Ja, op de basisschool zijn we al een keer in het jeugdtrio geweest, maar voor de rest nee. Wat ga je doen allemaal? We gaan nu naar het bolwerk, dan gaan we de vlag in de top hijsen. En dan gaan we daarna naar de mooie voorstelling kijken in de Leefkoel. Ondertussen is in Wansum de Polonaise nog steeds bezig en ook daar zijn vele hoogheden bij aanwezig. En hoogheid, gaat het altijd zo hier in Wansum? Ja, Wansum is altijd gezellig bij de Wienbulen. Altijd leuk op de schoolcarnaval, hè. Is het een drukke carnaval voor u? Nou, de mooie tijd gaat nu komen, hè, dus. We hebben ervoor gekozen, dus we gaan voorop vol in de strijd. Waar moet je vandaag nog allemaal naartoe? Vandaag hebben we eigenlijk niks, als alleen de schoolcarnaval. En morgen dan naar Venray, hè. Pas erop, pas erop. Morgen naar Venray naar de Roots en dan is hier jeugdreceptie. In Oostrum is de stoet inmiddels gearriveerd bij het bolwerk waar 2 vlaggen worden gehesen en het Oostrums lied wordt gespeeld.
hoe mooi is toch dat durpje niet mijn droom. Hoe mooi is toch dat plaatsje waar ik woon. Kun jij het nu eens vinden, kom dan maar met mij met. Want er is geen dorpje, er bestaat geen dorpje mooier nog dan Oostrum. Je ziet zo mooi zoals je bent. Oostrum, geen dorpje dat ik van de wind. De bonte middag in Wansum gaat nog wel even door, maar in Oostrum is de officiële plechtigheid afgelopen en gaat de optocht verder weer terug naar het schoolplein. Het feest in de Zandhoek in Wansum is nog steeds in volle gang. De jeugdprins en prinses staan na de vele polonaises even langs de kant. En jij bent de prinses? Ja, dat ben ik. Ik ben blij met die prins van jou. Jawel, dat wel. Hoe lang mag je met hem optrekken? Gewoon alleen deze 4 dagen. Zou je ook nog langer met hem samen willen gaan? Wat blieft? Zou je ook nog langer met hem samen willen gaan? Dat weet ik nog niet. Na deze 4 dagen kan ik dat dan nog eens vragen? Denk het wel. En we gaan pas beginnen als iedereen met u. En jij hebt het ook naar je zin met die prinses? Ja, tuurlijk. Als we nou na de carnaval terugkomen en ik vraag je of je het naar de zin hebt gehad, wat zal het antwoord dan zijn? Ja, het zou wel gezellig worden dus. Dus jullie zijn voor elkaar gemaakt? Ja, dat weet ik ook niet, maar nu wel even, voor deze dagen.
terug naar Oostrum, waar de optocht bijna afgelopen is. Waarom heb jij nou dat bordje wiegen? Omdat wij moesten bordjes maken waarvan onze ouders kwamen. Jouw ouders komen van Wiegen. Ja. Dus jouw ouders komen van Blitterswijk? Nee. Ja, alleen mijn vader. Kun jij ook niks aan doen, hè? Nee. En jij komt van Oostrum? Ja. Nou, eigenlijk niet van Venray. Wie komt er van Venray, jouw papa of jouw mama? Allebei. Eindelijk gevonden, iemand die echt van Oostrum komt. Ja. Hoe lang kom jij al van Oostrum? Vanaf mijn geboorte. En dat is hoe lang? Dat weet ik niet. Hoe oud ben je? 9. Dan kom je al 9 jaar van Oostrum. Ja. Als woensdag is nog weg, dat zien we dan wel weg. Als woensdag is nog ver. Dit was een extra uitzending van het Pelemaasjournaal. Zondagavond staat de journaaluitzending in het teken van de Vastelovensroute in het centrum van Venray. Ik wens u nog een fijne avond.